In de regiezitting Joet wordt net inhoudelijk hoe de zaak sprutsen, maar we de eventuele verzieken van de advocaten en de officier van justitie behandelen. Net echt spannend gewoon wij, maar vanwege de sentimenten rondom deze zaak is de media massaal aanwezig. En van het Griosgebouw staan een verschillende groepjes demonstranten die de vertochten een het onder de riem stekken willen. Het slaat helemaal nergens op om tijdens de intocht van Sinterklaas te gaan lopen protesteren tegen Zwarte Piet. Dan ben je duidelijk niet goed geïntegreerd. De 24 vertochten wordt het blokkeren van de Iepenbierendiek-Taleste-lijn en het inhouden van een demonstratie in Dokkum. Jenny Douwers van de Harkema wordt opruiing verwieten omdat ze via Facebook een oproep dier om de diek uit te zetten. De hele zaak had haar leven flink op een kop zet. Er komt wel een hele pret om je heen, maar ik moet zeggen dat ik er verder heel ontspannen niet zie. Behalve dat het gewoon heel veel tijd en energie kost. Zie ik verder gewoon heel ontspannen niet. Ik heb er alle vertrouwen in. Ik heb alle vertrouwen in uw advocaten. En wat aanzijt, moet ik bezig. Echt grote zaken kwamen je net onder water. Zoals besletten dat de loco-burgemeester van Dongerendiel bij de behandeling van de zaak in oktober als tjuge oproepen worden zal. En dat de onvierder van de actiegroep Kick-Out Zwarte Piet tijdens de zitting het wordt 4 mei. Ik heb zijn, de wet stiert het net daar. De rechtbank rekt het wat op. Die zei van nou, dat mag misschien wel zo wezen, maar wij lopen parallel met wat oors. En als je dan zorgt, dan zou het misschien toch kennen. Nou, de rechtbank heeft de beslissing genomen van het spreekrecht weer tak kent. Nou ja, daar maken we dus op dit moment bij lezen, dus dat respecteer ik. Voor de zitting in oktober binnen voor eerst 4 dagen uit Lutsen. 8, 9, 11 en 12 oktober. Als dat net genoeg is, komt 15 oktober direct nog bij.